Hey, een hele goede dag allemaal. Net als altijd weer goed en ook heel, zeker deze video, heel tof dat je kijkt naar deze nieuwe video van smeltovenwinkel.nl. De echte kijker, en je hebt de titel natuurlijk al gelezen, hebben het natuurlijk al gezien. We hebben hier een gigantische hoeveelheid zilver liggen. Het is geen puur zilver, het is allemaal sieraden en dergelijke, dus allerlei verschillende gehaltes. Er werd contact met mij opgenomen door, ja dat zeg ik niet, door wie. En die zegt, zou jij zilver voor mij willen smelten? Nou, het smeltpunt van zilver ligt onder de 1000 graden. Hij wilde een baar van ongeveer 5,5 kilo hebben. Want dit is bij elkaar 5,65. Dus 5650 gram aan zilver. Maar ook andere dingetjes wat er wel tussen zit. Aan schakeltjes, aan steentjes, aan troep. Dus ik hoop in ieder geval dat we hier een hele mooie baar van gaan gieten. En nu ben jij natuurlijk al een beetje aan het rekenen. 5,5 kilo zilver met de huidige koers van meer dan 900 euro per kilo. En dat is alleen maar de spotprijs. Dan zou dit wel eens een baar op kunnen leveren van in totaal meer dan 5000 euro. Wat we hier gaan doen is het smelten van de metalen en alles wat hierin zit. Daar zit ook koper in, er zal zink in zitten. Zullen van allerlei andere metalen zitten erin, omdat het niet puur zilver is. Er zit bijvoorbeeld 925 zilver in of andere gehaltes. Maar even om misverstanden te voorkomen, door te smelten gaat dit niet scheiden. Dus sommige mensen die denken als je dit smelt, dan krijg je maar een laag zilver en dan krijg je een laagje koper en een laagje messing en dan kun je er afscheppen. Maar dat is niet zo. Dus als je hier puur zilver van zou willen maken, ja, dan daar zijn andere YouTube kanalen voor. Maar dat kan wel, maar dat kost heel veel tijd en chemische reacties en dat soort dingen en daar heb ik geen verstand van. Dus wat we nu alleen gaan doen is het smelten van al deze sieraden, armbanden, kettingen en dergelijke. En het gehalte wat hier zeg maar gemiddeld in zit, dat zit straks ook gemiddeld in de baar. Voor deze gelegenheid heb ik even een nieuwe smeltkroes gepakt. Dit is een smeltkroes van 700 ml. Heeft een klein beetje schade hier. Dat is op zich niet zo heel erg, want het is 5,5 kilo zilver. Het soortelijk gewicht van zilver is ongeveer, ja, ligt een beetje aan het gehalte, maar tussen de 10 en 10,5 kilo per liter. Dus dat zou betekenen dat 5,5 kilo, ja, ook ongeveer 550, misschien tussen de 500 en 550 milliliter is. En deze is 700 milliliter, dus deze kunnen we daar mooi mee vullen. En dan gaan we natuurlijk ook gieten in één grote baar. En dat doen we in deze grafieten mal, die ik speciaal heb laten maken een tijdje terug. Een 750 milliliter mal. En die heb ik hier met het wichtje en de schroevendraaier, even provisorisch. Maar die heb ik perfect waterpas gezet in allebei de richtingen. Zowel deze richting is die keurig in het midden, maar ook in deze richting is die perfect in het midden. Dus op deze manier, als je je mal goed en mooi horizontaal waterpas hebt neergelegd, dan kun je ook een prachtige baar gieten. Zo, de kroes is nu gevuld. Nu gaan we hem in de... Kijk, je ziet bijvoorbeeld hier... Nou, ik weet niet of je het goed kunt zien, maar er zitten ook allemaal steentjes in. Ik denk niet dat het echte diamantjes zijn, maar dat kunnen we misschien straks aan het einde afschrapen. Maar hij is nu mooi gevuld, nu gaan we hem in de smeltkroes zetten. Ik bedoel natuurlijk in de smeltoven. Zo, die past hier mooi in het midden. En nu gaan we de oven aansteken. Zo, een heerlijk rustig vlammetje. Nu gaan we hier aan de achterkant de choke openzetten. Hoor je dat? Dan komt er veel meer lucht bij en dan zal die eerst een hele grote vlam geven. En daarna zal die overslaan in een blauwe vlam. De gasdruk die we nu gebruiken is voor aluminium, dus dat gaat zeg maar tot een graad of 800-900. Dat is net te weinig om zilver te laten smelten. Maar in het begin gebruiken we die gasdruk even om alles goed op temperatuur te krijgen. En daarna gaan we hier de gasdruk verhogen. Kijk maar, hij staat nu bijna eigenlijk praktisch op nul. Even kijken of jullie het ook kunnen zien op deze manier. En hij moet uiteindelijk zeg maar een beetje rond hier 0,08 bij het streepje net onder de 0,1. Maar daar gaan we straks even bij kijken. Thank you.
De oven is nu een tijdje aan het branden, een minuut of 2 à 3. Dus we gaan nu even de gasdruk verhogen. Eens even kijken. Nu wordt hem ook harder gaan. Dit is 0,06. Hier is 0,08. Met deze temperatuur moet het goed lukken. Het lijkt wel of er een vliegtuig overkomt, joh. Vol gas. Nu gaan we even wachten dat het gesmolten is en dan gaan we bijvoeren. Het zilver is inmiddels gesmolten, maar even kijken of we het kunnen zien. Er zit een beetje slak op, maar dat gaan we straks wegscheppen. Maar we kunnen meer toevoegen. Maar ik wil natuurlijk niet morsen, dus we gaan het als volgt doen. Ik heb in dit aluminium profiel zilver gedaan. En dan hoop ik dat ik dat zo in de smeltkroes kan laten glijden. Juist, keurig. Allerlaatste beetje. Dan zit de kroes ook ongeveer vol. Terwijl de laatste hitte er nog even overheen gaat, zetten we even de gietmal erbij. Dan kan die even goed heet worden. Hebben we allereerst geen stoomexplosie, want ieder minuscuul druppeltje vocht wat er eventueel in zou kunnen zitten, dat ontploft dan. En met al dat zilver eroverheen heb je ineens een zilver gezicht. Dat wil ik niet. Herkent mijn vrouw mij niet meer. En het tweede voordeel hiervan is dat het beter vloeit. Dus zilver van 1000 graden wat in een mal groot wordt van 20 graden is 1000 graden verschil. Als hij al 500 graden is, is het nog maar 500 graden verschil. En vloeit het makkelijker. En ook mooier. Zo, dit zijn alle slakken die we eraf hebben geschept. Alle troep, alle bende die er vanaf is gekomen. Wat in ieder geval geen metaal is. En ook niet eens verbrand, dat ligt hier. We geven nu even de laatste hitte eroverheen. De gietmal is verhit en staat klaar. We gaan gieten. Boah, wat is het zwaar. Oh, het is het zwaar. De baar is afgekoeld, maar nog steeds vreselijk heet. Eens even kijken of het nog heet is hier zo. Even kijken, je houdt het gewoon naast de mal en het gaat gewoon de fik in. Niet normaal.
We gaan hem nu eruit halen, want ik kan niet langer wachten. En dan gaan we even in het water gooien. Oei, hij is wel behoorlijk zwaar. Nice, nice. Ja, geweldig. Wat een fantastische baar, zeg. Hey. Oei. Ik krijg mij niet opgetild. Dan gaan we in het water gooien. Zo, hier zitten we met dat super dikke resultaat. Deze prachtige zilverbaar. Aan de bovenkant iets verontreiniging. Ja, echt een heel dik ding. Nu gaan we natuurlijk even wegen. Ik heb hier ook nog even een zakje met alle slakken die ik eraf heb geschept. Dat is ook nog aardig gewicht. Dus als je afvraagt waar het gewicht gebleven is. Laten we eens even kijken. Hello, zegt hij. Deze is juist 5,1 kilo. 5,1 kilo. En met de slakken erbij is het 5,55. Meer dan 5,5 kilo in totaal. Dat betekent dus dat er 100 gram aan materiaal, misschien hout of andere dingetjes, verloren zijn gegaan tijdens het smelten, verbrand of iets dergelijks. Ik heb natuurlijk even foto's doorgestuurd en de klant, laten we even de klant noemen, is zeer tevreden en vindt het echt een super dikke baar. Ik hoop natuurlijk op meer van dit soort opdrachten, dus heb jij misschien ook een hele grote berg met goud liggen of zilver, zoals dit, dan hoor ik dat natuurlijk graag. En wie weet gaan we eens even een hele mooie dikke en ook dure baar gieten. De zilverkoers van vandaag, het is vandaag 11 juli, is ongeveer 940 euro spotprijs. Dat zou betekenen als dit een puur zilveren baar zou zijn. Ja, dan heb je echt heel veel geld in handen. Maar als je op dit moment een 5 kilogram Umicore 999, dus puur zilveren baar zou kopen, dan ben je 6.500 euro kwijt. En met die kennis durf ik vast te stellen dat deze baar toch zeker 5.000 euro waard is. Ik vond het echt super vet om dit een keertje te doen. Ik heb eigenlijk al heel lang gewacht op een klant als deze. Koper smelten is leuk. Aluminium, lood, brons, messing, Nordic Gold, tin, noem maar op. Super leuk allemaal. Maar zilver, dat is toch wel echt super dik. Het is toch bijna niet voor te stellen dat deze baar, die bijna even groot is, dus ietsje kleiner als een 5 kilo koperbaar, gewoon zo verschrikkelijk veel geld waard is. Ik hoop natuurlijk dat jullie dit ook een super dikke video vonden. Ik hoor graag jullie reactie. Laat die hieronder achter. Doe ook even die duim omhoog. Dat had mij gemotiveerd om nog meer toffe filmpjes voor jullie te maken. Heb jij ook een partij zilver liggen? Laat het me weten. En dan ga ik ook zo'n hele super dikke baar voor jou gieten. Nogmaals bedankt voor het kijken. En we zien elkaar de volgende keer weer. Tot ziens!